Strictly confidential. Wat zo'n oproep opsmiet? Het lieke mij goed daar en toch een stuk maar nog contacten op. 3 reacties ha ik gewoon. De Amerikaanske schreeuw mij dat ze haar man via het internet moeten hier. Maar haar David huismannen ze in Ohio, dat ze de jaren huskies fokten. Te oud voor Ben-ommers. De man op het witte hinder, hier ze net jeder moeten als doet ze al 4:40 west hier. Het adres van haar persoonlijke pagina kreeg ik ek. Foto's van haar bruiloft, de bruid in het wit, de bregeman in een zwart pak met weststrikje, plaatsjes van hoen en links naar sites met informatie over de Bibel. Het meest stuurde mij rozen en engeltjes. Het worden skoften voort haar brieven binnenkwamen. Het tal kilobytes grutter als World Online vernerenkoer. De rozen op het scherm klapten vanienig iepen en dicht. Tjak, tjak, tjak. En de engeltjes wapperen wild maar haar vlerkjes. Maar de brieven wien de dreigekant het naast. En toen ik gens joeg op haar beziekje mij via de mail tot de Lord te bekeren, hoe duistige dingen schreu, antwoorden joeg op al haar vragen, behalve die oer religie, verwettere de briefkerij. Ze woe blijkbaar geen gedoente meer maar mij ha. De Engelske Coronation Street woman stuurde mij een foto, maatje 48 in haar sliepkamer voor de spiegel, met de brede goudene rone, 2 keer het skimmerlampje met het rode franjekapje, vastholden troch blete engeltjes, wurg in de jerms van het tillen en verveeld troch het eeuwige uitsjoch op 20 watt warm lucht. Ik, maar de twadde die reageerde, holt ik het net lang uit. Ik wie oors net de jongen die het contact verbreek, maar op een stuit kreeg ik gewoon geen brieven meer. Zij schreeuw hoe haar reizen naar 4 landen. Ik wie altijd een thuis. Zij vertelde oer haar interesse in de filosofie. Ik kon neer oer mij praten. Zij liet witte nog lieke verhalen op haar husband te wijzen, als doet ze hem 30 jaar verlien moeten. Maar ik zou nooit weer mij in te geren wijnje wollen. Een kerel bedondert die toch maar. Het waard niet. Dat's de allerhande slagvolksjenkomst, hier mij een voordeel van internet talieke. Dat wie net het geval. Meesken wat een neet van mij ha, zelfs net om mij te skruwen. Er had nog een treden in West, een Nigeriaan. Greetings and a kiss from Uncle Terence. Die zette knap het uiteen, al naar 3 mails woer de del komen. Maar dat wie de bedoeling net. Die benauwd om een Afrikaan op zouder te krijgen, voor wat ik een uitkering regelen moest, die ik hem een briefke. Dat er als boetelander hier nooit onder slag reizen zou. Dat er net te volle verwachtje moest van uws sociale verschennings. Dat het voor mij lieke goed skrabien om mijn kant wie. Dat soks dus net koer, en dat ik dus net meer bij hem skroeien hoor. Hij al. Hij bleur maar achter mij ons zitten. Wieken oneen proppen er mijn mailbox vol, ont ik terugkriege dat ik de uitstuurde blokkeerje koer. Elke keer als ik Outlook opende, weer ping en verdoen zijn post voortendelijks in de map verwijderde items. Doe joeger het op. Mannen oneen kreeg ik alleen nog maar reclame. Zulke mails zouden ik altijd dadelijk wordt. Stevast gaat het om hypotheken, verzekeringen of Viagra. Wist in de gaten houden. Volslijn onbekenden witte mijn adres. Ik blokkeer je de aanstuurders, maar het bombardement gaat heel tijd me terug, altijd weer oren. Ik zal correct op afzender blokkeren klikken, als ik de naam sjoch. Terence Noza. Strictly confidential, stiet de bopper. En dis keer opnie ik het berucht al, omdat ik het vermoeden ha dat het wolleres van Uncle Terence wezen kan. Ik hier toch dat de man geen sint op bemedels hier, maar dat blikt uit nog in net het geval. Correct oorsom. Noza docht mij een zakelijk uitstel. Ik lees een lang verhaal over een petroleummaatschappij,
Een nij regeer die het indruk maatje wil op de Verenigde Naties en dat er zijn centen naar het boeteland oerbrengen zal. Van de hele redenatie vol economische termen in een lieke duur als briek Engels begreep ik geen mieter. Wat ik al in de rekken krijg is dat er het geld op mijn rekening ha wil. Hij had er mijn meewerking voor nodig, er zit geen enkel risico bij en als beloning zal ik 20% krijgen. Yours faithfully, Terence Noza. Zijn faxadres en 3 telefoonnummers erop da. Vanzelfs weet er nog dat ik ohne krapperijn kom. Maar zoveel yield? Ik lees 20% van 21.500.000 United States dollars. Dan mooie woorden. Approval, award, accordingly, account. En gie gelooft het, zoals mem die van ginnekanten komt zezen. Maar die had haar hele leven in dat neerzige huske van haar omklauwd. Altijd lieke deun, dat mees. Hier zij weten wat er in het leven te keep wie? Bel je, schreeuwt Noza, zal net afvallen. Het telefoonverkeer lijkt betiden dagen oneen stil. Terugzetten is zijn devies. En als ik hem te pakken krijg, moet ik hem om zijn wachtwoord vragen. Good luck. Mocht ik de verkeerde orneline krijgen, dan dadelijks de hoorn erop smieten. Ik steen bij de pinautomaat en truw het paske in de gleuf. 3, 6, 8. Oké. 50 euro. Oké. Saldo. Onvoldoende. 20 euro. Oké. Het apparaat spuit het paske uit. Het 20 euro biljet stek ik in de boeze. De telefooncel is bezet. 2 maalje steen te wachten. Boetelanders. Ik taast in de boeze. Alles is er nog. En verromme ren ik de Aldi in. Die is het goedkeepst. Wielst ik mijn bordskippen in de karre laat, tel ik. 1,79, 4,68, ont ik op 9,35 zit. Voor 65 centen is er neer te krijgen. Een pakje sigaretten kan er net al. Bij in beide handen een tos ren ik waarom naar de telefooncel. Op het chipknip stiet nog yield. De beide maalje die sanistien te wachten binnen on het beljen. De ene mij de hoorden on het eer, de oren stiet mij een op en del knikkende holle op hem in te praten. Ik ken hem boeten jaren, al begreep ik de woorden net. Wurg in de jerms van het gewicht, zet ik de bordskiptasten op de groen en wacht je al. Als de mannen de cel uitzetten, gaan 2 peer eigen mijn kant uit. De oudste kniep eiget. Net naar mij, maar naar zijn maat. Trok meneuvelend maar de handen zetten ze de dik uit. Het binnen leden van de organisatie. Ze houden om mij. Al weet ik net wat ze zezen, ik ben er wis van. Ik sjoch het on haar koppen, de blik van de ene gleun, die van de oren zuiver minachtend. Gauw sjoch ik de orenkant uit. Voordat ze het wist, zetten ze die een mes in de beulg. Stel die net on, sa komst toch nooit achter de graniumzwaai. Thomas Belje. Ik krijg het brief met de nummers uit de boeze, neem de hoorn van de heek, kies het eerste. Ik vind nog een heel opsmookte sigaret, stek op, inhaleer je en wacht je aan. Aan de orenkant van de vrouw gaat de telefoonoer. De wordt net opnam. Ik lees de hoorndel, druk op het nummer welhelje en wacht je. Dit wordt neert. Ik beziek je het volgende nummer. I'm looking for Terence Noza. Is he in? You wrong, not Noza. De hoorden we dellijn. Terugzetten do. Het laatste nummer. Geen gehoor. Nog een keer. Ik neem een trekje van mijn sigaret, krijg een vieze smaak in de moele, smiet het andje filter op een groen en skop het onkant. Dis keer
is het raak. Onverstaanbare klanken in de verte als ik mijn namen neem. De verbinding wordt verbrutsen. Net op Jan. Er wordt dadelijks opname. Terence Noza. What's your code? Ik jij mijn eigen lood, vreemd hees. Who there? Voordat ik nog gerust om zijn wachtwoord vregen kan, wordt de verbinding verbrutsen. Ik lees de hoordendel. De kaart is leeg. Dus zet ik de computer aan en klik op Outlook. Er is geen post. Ik opende het bericht van Noza en lees het voor de zoveelste keer. Bist een succes als die einsloepen list. Kist niet. Kist die zelfs niet eens redden. Schreeuwen do. Dus jou ik antwoord. Hallo, Uncle Terence. Ik vertel net dat ik bezocht had contact op te nemen. Het had net zo'n de reden west dat ik net gewoon van huis uit waai België. Hier word ik aanharken. Er komen heel tijd meer die al, die Tineke roppen, nog voordat ik mijn namen neemt ha. Maybe you can mail me and tell me what I should do to help you out before I decide. Skien me nog hier van geëmel. Hast al werk? Nog heel tijd net? Zo komst er nooit erbij staan. Kist wel naar de sociale werkplaats. Die stellen net zulke hege eesken. Of een uitstuurbureau. Zo omlummelen is toch niet? Altijd traampje ze mij de groen in. Ik jeer het nog, als zou het om mij lezen. Ze moesten rus weten. Ik ha ze alle jaar haan. Randstad, Vedior, uniek. Alle jaar zitten ze in het complot. Jonge famkes die mijn gegevens in de computer zetten. Interesseren en vriendelijk, maar die neer van haar jaren litten. Als het waarom komst, doggen ze, als kennen ze die net. Al hast een uren mij haar zitten praten, alles uitlijn, al hast haar bidden en smeken, dan is het, tja, waar zullen wij Joris voor inskroeien? Tik hit dan maar, al type jou eis net vlug genoeg. Het zou 240 aanslagen per minuut wezen moeten. Daar komen jou net heel veens ontdaan. Misschien kennen jou thuis nog eens oefenen. Ze zei ze joodje mij. Oud ben ik. De jonge dingen gedragen haar fatsoenlijk. Alles zat het jeert, maar zodreed ik haar de recht takkeerd ha en de gegevens in bits en bytes in het geheugen opslaan binnen, reitsje ik uit het onthoud. Ik zit bij de tafel, eer dat ik besef wat ik doch, verstuur ik het bericht. Hoe ha ik zo stom wezen ken om op zoks te reageren? Midden in de nacht skril ik wekker. Moest naar onderen. Er is bericht. Ik shit van bed af en doch de computer aan om te zien of er bericht is. Niks. Om de haverklap rin ik de trapdel, maar er is geen mail. Oeren spook ik om. Op een start dwing ik mezelf net iedere keer naar Outlook te zien, al brandt het me in. Net omdat ik graag een brief waarom ha wil, krijg doorsom. Ik ben deer benauwd worden. Ze weten het. Elke een van de organisatie is op een hichte. Ik ha verlet van centen. Maar saffolle, het gaat om miljoenen. Te mooi om weer te wezen. Ik dacht dat ik geen kweer kunnen zoeken en vreeg je om meer informatie. Ik zou mij ommers altijd nog waarom loeken kennen, maar zodreed ik op versturen drukt hier ik twijfelen. Strictly confidential. Maar waar zou ik erover praten kunnen? Ze zo'n mij uitleidje. Waar gaat er nou in op zo'n aanbod van poer vreemd volk zonder eerne euvelmoed in te hebben? Hast altijd al een domme ko wist. Als ik op deze wijze aan jild komen kan, dan moet ik het geheim houden.
net om Uncle Terence, maar als ik een soort centen krijg, zal ik geen verlet van allerhande vragen ha. Ik zou van mijn schulden afwijzen. Ik zou mijzelf knap in de spullen zetten en dwaan kennen wat ik wil. Hé, hot op touw. Rekkes die zelfs riek, het spul had luzen. Hoe snet benauwd te wezen, wat kind er nou feitelijk barren? Als het antwoord krijgt, blokkeerst de aanstuurder, dan mist er van al. Ik tees je er mij om, pas in de iere moon val ik in de slommer. Als de telefoon giet, skril je ik wekker. Ik neem op, neem mijn namme, aan de oorkant van de line bloeit het stil. Waar is der? Zwijen. Hoe is het? Mijn stimme trillet. Er komt geen antwoord. Ik lees de hoorn op het taststel. Het is al een paar uren verlien dat ik voor het laatst naar de computer sjoen ha. Er binnen 2 mails. Hi, Tineke Jongsma. Do you want a gold card? If you can't get a credit card or just need another? Mijn computer jouwt informatie terug. Ik steen bekend als potentiële klant. The economy is tough, so make your life easy. Our doctors will write you a prescription for free. Ze zitten me op een hoed, maar ik kom net bij een dokter. En al hielden dan net als ze het op deze wijze beziekje, hoe doren ze? Pillen pakken ding gevoel aan. Akelig suf wust ervan. En dan ik nog verwacht je dat het werkziek is? Ik denk er net om. Altijd druwen. Zelfs als ik net op de spreekuur kom. Hoe krijgen ze het in de kop en schroe me die rommel via de mail voor? Ik smiet de post in de prullenbak, leeg die en verbrek de verbinding. Is het genoeg? World Online is een even systeem. Alles weten ze van die. Ik loek de trim eruit en sol die in de hoeken van de kamer. Op een nij rottelt de telefoon. Het leeft zo ik onder de tafel kroepen wollen, de eren dicht, de bellen net jaren. Wel keren strijden we te skillen die dice. Elke keer verstief ik, spant harkje ik onder het verskworrende lood wijswind. Nekken en schouders doch mij er zeer van. Maar opnemen toch ik net. Ze hebben me op een kuur. Als ik de jongste gediende dicht was zil, zag ik een auto voor de deur staan. De parkeerverluchting aan. 2 mooie, benaast te redendieren. Ik krijg een week gevoel in het lief. Het binnen die poederman.